In 2009 heeft het World Economic Forum aangetoond dat 1 vrachtwagen op 4 gemiddeld leeg rijdt. Dat de gemiddelde beladingsgraad van de niet lege vrachtwagen 57% is. Ofwel gaat de overheid daar zelf op termijn beginnen in te grijpen met CO2-taxen en kilometerheffingen. Anderzijds kan ook de logistieke sector proberen zelf initiatieven te ontwikkelen. En die initiatieven zijn erop gebaseerd om goederenstromen samen te bundelen. Dikkere goederenstromen te maken, want die zijn net zoveel duurzamer dan kleine goederenstromen. Tri-Vizor heeft een concept ontwikkeld dat erop gericht is om die stromen samen te brengen. Ze gaat zogenaamd een carpooling voor cargo organiseren. Ja? Daarvoor gaat ze de transportorders van bedrijven die in een samenwerkingsverband zitten, perfect op elkaar gaan afstemmen, zodat de capaciteit ideaal en optimaal zou kunnen gevuld worden. Zij doet dat aan de hand van eigen tools dat zij ontwikkeld heeft, zoals de Cross Supply Chain Cockpit, die niet enkel die orders bijeenzet, synchroniseert in de tijd, maar tevens ook, eens dat ze eruit komen, de winsten exact gaat berekenen en toebedelen aan de verschillende partijen in dat samenwerkingsverband. Als we over de winsten spreken, spreken we graag over de zogenaamde triple bottom line. Enerzijds is er natuurlijk de kost en de winsten voor de deelnemende bedrijven door het consolidatie-effect. Dat zien ze heel snel in hun facturatie en dat loopt heel snel tot boven de 10% op. Anderzijds is er ook de verhoging van het service level, dus de frequentie waarmee klanten aangeleverd worden, kan danig verhogen, zeker als je met veel bedrijven kunt samenwerken. En ten derde is er natuurlijk de CO2-winst die kan gerealiseerd worden. Waarom? Wel omdat je enerzijds niet alleen je vrachtwagens beter gaat vullen en dus met minder vrachtwagens over de baan rijdt, maar anderzijds dat je door het volume heel snel, dikwijls van wegtransport, kunt overschakelen naar trein en naar schip. Ook voor korte afstanden. Hè. Hoe ziet de toekomst eruit voor Tri-Vizor? Wel, wij hopen en wij denken dat die ook niet slecht gaat zijn, want het is zo dat heel veel bedrijven weten dat het bundelen van hun goederenstromen de laatste manier is eigenlijk om serieuze winsten uit hun supply chain te gaan halen. Voordeel is dat het samengaat met ook serieuze CO2. Kunnen we daarmee zeggen dat alle stromen in de toekomst gaan gebundeld worden? Nee, want heel veel stromen kunnen efficiënt alleen en zijn dik genoeg om alleen vervoerd te worden. Maar er gaat volgens ons een belangrijke markt ontstaan van gebundelde stromen. En wij hopen als Tri-Vizor dan ook de referentie te kunnen zijn in die markt, omdat wij tenslotte als eerste hiermee begonnen zijn. Als winnaar van de eerste prijs heeft Tri-Vizor een goede indruk gemaakt op de jury van de Belgian Business Awards for the Environment. Tri-Vizor kwam namelijk met een heel origineel en innovatief concept dat zal toelaten om de CO2-uitstoot van goederentransport aanzienlijk te reduceren. Ook dat de kosten van het goederentransport zal beperken en dat natuurlijk ook het fileleed zal aanpakken. De jury vindt het namelijk een mooie verdienste dat Tri-Vizor het probleem aan de bron aanpakt. Namelijk het aantal goederentransporten op de weg verminderen. Ze doen dat door samen te werken met alle verschillende partners, zoals de goederentransporteurs, maar zeker ook de producenten van de verschillende goederen waar zij de stroom zullen reguleren. Tri-Vizor toont tenslotte ook aan dat nieuwe samenwerkingsvormen mogelijk zijn in alle stadia van de waardeketen. We denken dat groene innovatie op deze manier echt een drijfveer kan zijn om de relaties tussen het bedrijf en de stakeholders te verbeteren.